up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Kromo we Wato de Young Wang, de Robbie de Carlo, Ya de Lucenda o Alamala. En Yusuf Sarana Seep se Karif ko Archipres Partori. Sobu Sowe, Barodi, Noord-Gogo mit Zuid, Oost-Gogo mit West, Wies, Podef Mama Sernang. We Baru Odi. En wis don yang abarawi cash wan Young Wang. Parangan sa lobby wanti de udi na programa baka. Like, voor altijd hoe de netjes present. Maar alle de diaspora gemeenschap. Nederland, België, Parijs. Maar ook nog Amerika, Caribisch gebied, Aruba, Bonaire, Curaçao. Maar alle de sranamang, in heersranang, maar meer takken altijd. 1 miljoen sranamang totaal. Me baru wang sweet mountain bakana of niti yaluka programa. En voor jaso eti de mechara programa nanga masra. Gambo. So, you yere Masarawi cash. Dat we godoro, want jere jaso. A terrein van regering Santoki Brunswick. En ik bastop. Ei lolo nomo. En suma. No be mango fenis don presente. No be guina terrein. Ika jon poteki step. Altijd we teki mi. Daarom masra Gambo. Is de mama tegi mi. A train. Isa pa ba reels fa train to. Yeah. Dat we saka gris game. Me kama lolo nanga tempo no. So, we yere jaso. Da sansa mi wan teju no. Taki a achtste aduf IT review voor EMF keurgoed. Sobuso archimanlu kumana nasasa bayo kromo vooral de Young Wang. If a regering die snobbe meke huiswerk, want dan no beji dego beji. IMF pote eis a regering e volg, e doe samus doe, e zette voor sociaal vangnet en je shitaki asane waka want van no be waka IMF no bogo lusamuni. Jim Tor. Precies masra Gambo. Lek fa itaking. A achtste review dapet de. En abede ook to a laatste review. Ja. Om tegi a volk ook toe. En inderdaad, een regering trapwan bij Sigri nanga wi alamala. En a 61 miljoen dollar kono vrij. Maar, mi wan go terug to masragambo. Mi kan go terug to. Ik kan go even ja. 2016 wan partij wan regering go ook toe naar IMF. De ma teki, de ma kisi ook toe money. 80 miljoen, met me kasan volledig. 80 miljoen. Zo maar jere jaso. Met koti mofo. Ja, masra. Want nou een valk mooi onderwerp. De ma tek a 80 miljoen. Maar die de ma shi tak jere no. Disim do meka economie gezond. Dat de man nog paya 80 miljoen naar regering die spaya pay man. Dat de nog paya dat de tak denega IMF. Moro. Precies, dat moet je wel leggen. Omdat de man is zet tak den win verkiezing. We a regering is ne regeer go met verkiezing. En regeer die jup ching, ju gram ching, afop ching. Ja. En zorg, a regering is zorg ervoor dat de toekomst voor jou de gegarandeerd dat you kan aben boom in Sranang. Ano, de man sa tek IMF money. En einde van de rit, de man verklaart Sranang wa one betaler kondre en pot Sranang in wa SD fault. En de man lowe, Libi regering lowe. Wel, ik denk niet, Bradangasa, dat wij terug willen gaan. Ik zeg het is niet leuk, Masra Gambo, om het te zeggen. Maar ik denk dat mensen het wel moeten weten. Want if me shiba balde sani, natuurlijk we go richting aan verkiezing en man e bong santi in een volk ai, dan doet het me wel pijn als jonge Surinamer dat je toch de man dat ik kies kans en ruimte voor hoor afvolk als poto. Want meer want tori brawi cash, arti manu kumana, meneer misi kaba. Amandat abi a durfiteit a desati. Amandi beteji en president di lowe.
libu jasa bakanga 4 miljard schuld. Tralala. Ja? Dat betekent een jaar dat president even koers door 5 volk norma jaren. Dat je vindt dat dan a social vangnet ne voldoet, dan money no sari, dan dis no sari. Dan de a $2 miljoen die mancheri die bij de minister voor sociale zaken, ja, ten nooit no asman no sa pago, je verstaan. Dat zijn die no be zitten die be taki president if akkoord door 5 volk norma jaren, dat ino zet een vangnet, een sociaal vangnet, die afvolk leki prati pakket. Ja, dus in 20 maanden, ik kwetje afvolk disi, meneer misi kabana yume taki, ik kwetje afvolk disi, leki, faye kwetje voor in een ren, afi troenya jide de nyang kaba, de karabagorom. Precies, Masra Gambo. En ik ga het ook aanhalen, of je het leuk vindt of niet, en ik zal het altijd ook aangeven. Na de semman disi ek kombari dat president moest teke bundle. Ik well, we will stay with our bundle. We will stay with our bundle. No amane poruno. Main punt na wie echara economie go iwan zodanige positie voor herstel aan financiële proces voor a kondre. Dat a doorgroei kan ko in a kondre. En dat op een gegeven moment dat allemaal in a kondre ego vooruit. So. Dat nou punt per wie lek regering ego masra. So dat die luku de heshitaki. Moro nga moro a regering die se me progress. Sobu so aigwanga fesi. Ja? En doordat hij gaan fesi, is dat een jaar ding. Dat a douane gebouw. Ja? Ja, Masra Gambo. Misabi ete wan financiën minister bij de vorige regering dape. Ja. Die daar lowe ook toe. Teki money na dorsi kondre voor herstel aan wan gebouw dape. Nee, ano herstel. Je tak. Of bouw een nieuw gebouw. A eerste steen leggen vinden plaats en de mate kwam grof lenen dat we voetbouwen sani. Miauw pussy. Nooit dat gebouw kon. Tidena de a regering zorgt dat a gebouw napu. Dat u volga president. Na 150 jaar voorzitter van de bond. Krijgt douane een hoofdkantoor. En laat dit gebouw dat vandaag geopend wordt, partieel, daarin een voorbeeld zijn. Want kijkt u naar het gebouw. Is transparantie. En die transparantie moet ook uitstralen in alle activiteiten van de douane, in de douaneorganisatie. En er zijn wat issues. Die spelen nog in de top van de douane. En ik heb een afspraak met de minister en de inspecteur, nee, de directeur der belasting. We gaan een traject inzetten om deze problemen op te lossen. Problemen binnen de douane, of het nou op leidinggevend niveau is, op ander niveau, die mogen niet leiden dat de staat inkomsten derft. We gaan voor groter belang. En we gaan gesprekken voeren. Als het goed is, vandaag ontvang ik hoofddouane al. En voor eind volgende maand moeten alle problemen opgelost zijn in groter nationaal belang. We zijn Surinamers. We moeten als Surinamers met elkaar samenwerken. We moeten duidelijke afspraken maken. Maar hoofddouane, voorzitterbond, dit gebouw moet ook als voorbeeld dienen voor die totale douaneorganisatie. Modern, transparant, uitdagend, uitnodigend, maar ook bevorderend. De samenwerking met andere instituten, bevorderen van de dienstverlening, bevorderen van de handel, bevorderen van de groei van de economie, bijdragen aan meer inkomstengenerering, maar ook internationale samenwerking met andere douanekorpsen. En hoe vaak hebben jullie internationale korpsen hier niet gehad? Ja, wat moet je vertellen? Waar is je hoofdbureau? Waar is je hoofdkantoor? Nu heb je een visitekaartje. Hier is mijn hoofdbureau. En een ander aspect is dat je hier ook je thuis zal voelen. En meer uren zal doorbrengen. Uiteraard met meer
en hogere productiviteit. So, dat doe je a president, dat want aki, a president e worko pe a defan nodu tak worko mus do, want e faso man, dat de man liba gebouw dat de do aan een chisan yung hoofdbureau. Mine koti mo fo Me masra. wakti mi me kong, dan ay sorgu taki e go doro, dus dat want taki, alla de projecten, pe a vorige regering, sobu so NDP nyandringi prisiri. Pedeng scatter a money, de regering die zet niet meer op en hij gaat door en hij zorgt dat het content goede van bevolking. Go door aan het doen. Daarom bitay je net masra gambo. Bon furus ma e vergiti. Inderdaad, de man pot eerste stilleggen in 2019. Ja? En er werd ook direct aangegeven dat het in 10 maanden afgebouwd zou worden. Juist. In 10 maanden man bo klaar. En dan kijk je terug van wat er allemaal heeft plaatsgevonden. Het is hard, het is lelijk, het is niet leuk om het te vertellen aan mensen. Maar dan moet u wel weten wat dan gaat. Dat je tide a gebouw dit dat in a belang voor a kondre. En a transparantie president e pleite uit dat a muskong. Isabi? Ja. En a zet de structuur. Ik zie mezelf altijd jongen dat we een douane hebben hier. Een douanekorps. Maar de man heeft een gebouw. Ano kant. Ano kant toch? So, Dus zo brengen ze je zie dat de city. so, dat telu ku moro fara. Je verstaan. Dat me waskor de man. Die is do onder bom. Ja? Anga de TikTok sani en dat de setja bom. Voor de vork toe. Voor a regering die smoes fadong. Ja? Ano kan. Je verstaan. Want pewe worko, waar er gewerkt wordt, worden fouten gemaakt naar patiëntie. En daarom ik a president, het tak ook toe in een 8e review voor EMF. Dat hij bedankt a volk. Ja. Dat a volk in jep tai bere. A volk de gehoorzaam. De no delek voeren in waren. Maar je bent vrij. Je tjisa uku, figo uku. En je tjis om een visie van uku. Je verstaan. Dus, en ook toe, kan de soms maar ik klagen, lek van meneer Missy Kabataki. Ja, dan is no sari. A president, pot na sociale zaak. Wan presidentiële commissie. Die moest zitten aan want omesma die no moest kiezen a money dati. A koopkrachtversterking. De man be mek de kiezen. En alla de zaken to hoop. Suma abarek voor kiezen. O kiezen. Ja, dus masana Missy Kaba. Ik kan ori blok. Die ori blok. Ik door niet keren van zo'n schijnheid tapu. Dat je door smelter. Ja, je verstaan. En dat je zie dat je sami wante juno anga her juku disi want na soro jari wego tako archi wan poku. Aya sabakutai ajenga na jeng. Vai ta fini, pade yo de mi, vai ta firo, de la bumi, vai ta fini, Jarusuma, kaba mi bakao, ye la bumi, ye kosi mabaka, ye ogri mabaka, ye yo de mi, mate lukumi, la fire firi, Jarusuma, kaba mi bakao. Ye buriami fight a firi, ade totemi fight a firo. Ye la fumi fight a firi, Jarusuma kaba mi bakao. Tangi tangi meu begi funo kirimi.
Andre baya me be kubana. Agora buguru na jau komite. Agora bulibi diweshi de na jau konsabe. Madangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi na me begi funo kirimi. Abileto, me begi baya. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Masragado ye kirimi pasi. Emi muaka, wayala ogri, nangade maka. Tangi tangi me beki funo kirimi. Tangi tangi na me beki funo kirimi. Wabileti, wabileto, wabileto, wabileto. Tangi tangi me beki funo kirimi. Aja, tangi tangi me beki funo kirimi. Wabileti, tangi tangi me beki funo kirimi. Wabileto, matangi tangi me begi funo kiri. Ngoro isanu kumi bakaji. El tigre. Wabileto, wabileti. Wadragado waengivi. I me no wani muksi moro, me no wani takanga moro. Nana mi ne libi feyandi libi, mi ne libi jarusu libi. I maya mi no wani muksi moro, me no wani takanga moro. Wani moksi moro, ino wani takanga imoro. Sorgugado na yugado, ide potisto na mi pasu. Sorgugado na yugado, ete kiu blakanti kifuna kimi. Sorgugado na yugado, ide potisto na mi pasu. Sorgugado na yugado, ete kiu blakati kifuna kimi. Kisi moi, algo kisi moi, tengo gozama, adentro me kunuma, dentro me kunuma, tengo gozama, dentro me kunuma, algo kisi moi, tati ki odrai na kibaka. Master bro, yawi waka, checking me go. Sabaku time. Tati ki odrai na kibaka. Garusuma. Ega go kisimoi. Dentro me kunuma. Hite. Orina kuku fabo, ora rutu fabo, bajeta batramina fado, bajeta batramina fado, bajeta batramina fado, orina kuku fabo, orina rutu fabo, moro de tusu moro meko, sababalang alamal. Ay maar ze zeggen niks. Alleen maar gebabbel. Babbelen tien, rekenen nul. De sabili bimoro Yusrefi. Alleen maar babbelaars.
maar ze zeggen niks. Desse cabo, fuka fado. Majeta batrauna fado. La papa la pala pole. La nego na sapresi. Wane ti brisiri no mo. Wane ti naga wane. Master Phil. Chawi waka. Time, no dance puro. You don't want moi bigis man. Lolo you lane. Saka bicha na banida. Saka gagron. Papa la pala pulo. Lolo sting. Papa la pala puli. Papa la pala pulo. Moi besi mama. Ide mi popola. Ide u popola. Polo da mi ba. O yera desma. Dana hip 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 hip. Kitali mi dimension. Sexy waka mama. Biggie Besi Dama. Alade. So, dat doe je res, dan moet je dat toestondro de bom. Anga, un TikTok sani de machine phone, zogenaamd, make fake news, zodat we seka bom voor de boom voor daar regering is, zorg dat deno, dat we seka bom voor de san fatong. Opanga gedrag dati. Ja, nou, lek van ube potgebouw, uno bouwen doro, a regering dis kong adweng. I pot adoso ino kapang, a regering dis kong adweng. I mek payman, ino man payen, a regering dis kong a payen, a sorgutaki, a onder no banku. A regering, ala de fout die you meki, dat die de na die wo teka deseti taki fa de mijn karasan die de man teken wan document de man teken wan document taki de hoorde serva de regels de man teken met de waarden en normen de man ja dat de man accidents refi dat je asande wel maar jere ja de man wasane taki da serf morserei mana free. Ja. Je verstaan. Maar zo je bagshi masra gambo, de mij kan om een soort sani, ay tapu, gedragscode. Maar je vraagt jezelf af, dat is zomaar geldig. Je al top voor dat pe, wamalek amarok, hoe de eerlijk masra gambo. Mijn wakar bijna niet, maar dat wamalek misikaba, sabi dat sociale zaken na om een sani. Daya boa Abraham sabe de ooit minister pem omenjaso en amoro erg wan de tu vrouw. Dus je vraagt jezelf af Abraham. Wan de vrouw teki wansani sana fa volk a teken bradi passi en daarom be ka regering is ne waka bradi passi. A regering e waka smara passi ja e waka smara passi en e waka bradi passi want odigo waka bradi passi. Isabi toch na alla soort zand kan met je dapen, maar smara passie, je de voorzichtig en je zet die libi je budgeteer, je gomoro fara. Ja, en na tratanta die dapen. Ja, Sidonia. Die vindt dat die ego city ethiek disnanga dati. Pe abende, die hoeft eruit te lopen, die de man bestel hoeft eruit in staat van beschuldiging. Pa abende ambarabasi. Abede ambarabasi di amnesty teki. Ja. Abede ambarabasi di alleen plafond opo. Dat die dena de yaba deseti a durfi tijd God forbid anok kang. Maar wakti me kong. Taki masra. Te use abi ervaring en dat mek beteji de jongen mek desabuansani. Undis dona futu fa berji, wish you krenga tapa berji, you know, sha verschil, maar undi da grond is wel.
Je verstaan? Dus het is nou een waarschuwing die de jongen. Dat maakt desman ook een tissue voor poti in een kepperen. Want dat dit doet is figuurlijk bedoeld met een karu voor, maar is figuurlijk bedoeld alleen voor verstaan dat de bij dwangen. Ja? Want die baby's maten de ben bogo prata pakket disma. Adjesa face de bij abi. Je verstaan? En luku no na adventtijd. We sakagwe na kers e kom. En van a kers e kom, dan mi vindt dat jullie volk. We zijn allemaal goedgelovige christenen, terwijl hindoe, terwijl moslim, maar na wangadono model. Je verstaan en disi na kerstvieringen kom. En van precies zo, we winsten nu, was sweet kerstneti. Ja? Was sweet kerstneti op Saoedi en alle rust en alle vrede. Want a kerst, nou een feest, nou een herdenking voor vrede. Amandi char voor lusu kong na grontapu. Die masargado sen kong. Fukon verlos uno puru ini jugu sobe du in de citadu. Ja? En wo archi wan poku. Ja? En ang apoku dati wo ba programa. Maar sami wan te yuno. Sap wan sani. Libi in vrede. Nanga lobby ang serefi. Unos don onder bon is sector man bon. Dat no bon. Je verstaan dat na suta do. Trusiani na grong. Paranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En de katak mina wan jaja sarana man of wan jaja sarana uma. Nogo sek bon. Nanga tarawan fupur de man foroktu. Adem bon. En uno potwas wasi. Ook toe onder a bon van president. Dat me bejuno. Mine. Na masar degnati gambo. Baradanga sal lobi wang. Lek van masra gambo tayi. Natuurlijk, we tapajarik ba. We hebben kerstfeest straks, maar ook nog jaarafsluiting. Ik wil een oproep doen aan alle Surinamers. Ik weet, nou was feeststemming. Allemaal rokotranga. Allemaal zorg ervoor dat ik liever in bijdrage voor herstellen economie van Akondre. Maar ook nog en meer nog wat voor mij heel belangrijk is. Dat we in harmonie hebben opgetrokken. Want wat los maar ik kom, ik probeer voor jou op zo'n rasa haat ertussen, wat niet nodig is. Udanga, ook moppen uit Azië kom, tramang moppen Afrika kom, tramang so u ab unu sani ina, konreja, en we bouwen together. De mansa de ina, o rei wagi, me beji unu, no rei onder invloed van alcohol. Alsjeblieft, doe het niet. Als je alcohol gaat gebruiken, dan neem een bijrijder mee dat amang kan rijden terug naar Osso en veilig. Voor jou zo uit, we sluiten het programma af voor today en we bouwen een shoot day gomorofara. Dit is Navikash 2.0. Dat wantaki, archimalu kumana, nasa sabayo kromo, ete wan lazy, sarana zeep service, wan sweet kresneti, de teki poku en alle rust. Have a good time. Merry Christmas. Di Cresneti Kisi Nana Besenie Piki Dagina Grotapu Ukring Vigala Siki Ano Bekong Leki Wakonu
tapu, grota puxe. Oh, make you begi, begi hanana. Oh, make you begi, begi hanana. Hey, malcondre masra, ako una grota putide. Usori vina pasi, ello bivi gangalare. Solangavi de wagati, na suiti de. Mastari de na loktu, lek faya lobi el so. Kom meki vi begi na na na. Kom meki vi begi han na na. Get up, stand up for your rights. Mister, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man.